Dave Roving is weer gelukkig in de liefde. En zijn nieuwe vlam is niet zomaar iemand. Nee, het is een oude bekende van de DJ. Dave is namelijk weer samen met zijn jeugdliefde Jasleen. Ze waren 2 jaar in setje, maar in 2015 bleek de koek op te zijn tussen de twee. Nu hebben ze elkaar weer helemaal gevonden. Roving bevestigt namelijk de geruchten aan RTL Boulevard. Liefde van zijn leven. Punt. Toch is het niet gek dat de tortelduifjes opnieuw een koppeltje vormen. Aan Story vertelde de influencer destijds al, ik zie ons in de toekomst trouwen en samen een kindje krijgen. Ik hield van haar, maar ze maakte het uit. Daar heb ik veel verdriet van gehad. Onverwacht. De relatiebreuk van Dave en Julia Mekkes, 27, eind vorig jaar kwam voor velen onverwacht. Zeker omdat de twee afgelopen zomer een nieuwe gezinswoning in Landsmeer hadden betrokken en de kinderkamer in huize Roevinkel was gereserveerd. Ik heb een groter huis voor mij en Julia gekocht met het idee om aan kinderen te beginnen, maar dat liep even anders, vertelde Dave aan Story op de boekpresentatie van zijn 21-jarige broer Donnie. Op een gegeven moment kom je in een andere levensfase terecht en pas je niet goed meer bij elkaar, legt hij uit. Ik werd wat rustiger, maar Julia werd juist wat wilder. We klikten niet meer zo goed. Intussen heeft Dave alle banden met zijn ex verbroken. Ik heb geen contact meer met Julia. Dat is het beste. Als het over is, is het over. Ik vind het altijd zo stom als ik mensen zie die nog bij hun ex over de vloer komen. Uit is uit. Klaar is klaar. Onvindbaar. Vader Dries, 61, hoopt al dat zijn zoon zo snel mogelijk weer verliefd werd. Dave is als vrijgezel soms 3 dagen onvindbaar, ventileert Dries zijn zorgen aan Story. Nee, het gaat met Dave niet zoals ik het graag zou willen. Ik hoop dat hij snel een leuke vrouw vindt. Hij gaf me ooit een rondleiding in zijn nieuwe huis, waar hij met Julia naartoe was verhuisd. Toen vertelde hij, dit wordt de babykamer. Dat gaf me het gevoel dat er eindelijk rust in zijn hoofd kwam. Maar nu is het over met Julia en denk ik, als dat maar goed blijft gaan,